Dan gaan we naar Curaçao, want de korpspolitie Curaçao heeft regels aangekondigd waar iedereen zich aan moet houden tijdens carnaval. Dat gebeurde eerder deze week door Jules Hilario. Dat gebeurde tijdens een relato di dia van de overheid in het Papiaments. Maar omdat ook heel veel mensen die carnaval gaan vieren, het goed voor hen is dat ze in het Nederlands weten welke regels ze moeten houden, hebben we een interview gedaan met Jules Hilario. En hij legt in eerste instantie uit waarom er überhaupt in carnavaltijd regels worden opgelegd. Elk jaar eigenlijk in samenwerking met het Openbaar Ministerie, dan maken we eigenlijk duidelijk een aantal regels. Zodat het publiek ook weet waar ze aan toe zijn. Met name ook, laten we zeggen, het publiek die naar het carnaval gaat kijken. Voor een goede gang van zaken, voor de deelnemers, voor het publiek in het algemeen. Vooraf dat we dat bekendmaken, wat wel of wat niet kan. En daarbij is het vooral belangrijk dat mensen opvolgen wat de politie zegt. Als de politie zegt je moet aan de andere kant, je moet ergens naartoe gaan, dat mensen niet in discussie gaan. Dat je gewoon opvolgt wat de politie zegt. Ja, met name focussen we daarop eigenlijk in deze periode of tijdens zo'n groot evenement. Dan heeft de politie natuurlijk niet altijd de tijd om met iedereen te gaan discussiëren over het motief van waarom. Dus de ene keer moet je een bepaalde richting oplopen, de andere keer juist niet. Dus dat proberen we natuurlijk met de nodige begrip voor het evenement. Het is carnaval, mensen zijn natuurlijk aan het feest vieren en wellicht ook aan het drinken. We hebben de nodige flexibiliteit, maar het heeft een limiet. Dus als zodanig dat de instructies ook wel worden opgevolgd. Dat wij niet tolereren in ieder geval dat de ambtenaren worden beledigd. We werken samen met het VKC, samen met het Cuurmeel en ook met de Koninklijke Marechaussee. Dus dat geldt eigenlijk voor ons allemaal. Eigenlijk die dag binnen die keten samenwerken. En het is ook heel belangrijk dat eigenlijk vanaf 12 jaar dat iedereen zijn legitimatiebewijs bij zich heeft. Dat hij die ook kan aantonen op verzoek van de politie. Dus het is niet zo van carnaval, dan mag alles, dan kan alles. Nee, zeker niet. Natuurlijk, wij als korps en wij genieten natuurlijk ook van het feest. Maar het moet dan ook leuk blijven voor een ieder. Gematigd alcohol, zodat we het tot een goed einde kunnen brengen. Dus geen weerstand bieden aan instructies van de politie en een beroep aan iedereen om zich te gedragen tijdens carnaval. En dan kan het weer een groot, mooi feest